Ja, het is een hele belangrijke. Het is een safety certificate. Dat is eigenlijk je veiligheidscertificaat. En die krijgen we van de Nederlandse inspectie. En dat gaat er eigenlijk over of je een veilige luchthaven bent. En zonder zo'n certificaat mag je eigenlijk helemaal niet open als luchthaven. Dus we zijn wederom geaudit, helemaal gecheckt door de inspectie. En zij hebben geconcludeerd dat we aan alle regels voldoen, dat we ons veiligheidssystemen op orde hebben, dat we qua cultuur, qua denken en doen ook veilig werken. En zodoende hebben we ons veiligheidscertificaat opnieuw gekregen. Het is al de 5e keer sinds 2010. En het bewijst dat we goed bezig zijn met veiligheid. Dat doen we met iedereen. Dat doen we met alle collega's van BIA, maar ook met de afhandelaren, met de luchtverkeersleiding, met de brandweer en met alle andere partners op de luchthaven. En met elkaar moet je ervoor zorgen dat je veilig bent. Eenmaal jullie veilig zijn, dat dit betekent dat het ook veilig is voor de passagiers. Exact. Daar doen we het allemaal voor. Dus het is vliegveilig en vanaf de baan tot in de terminal er wordt gekeken of de faciliteiten veilig zijn, of de manier van werken veilig is. We hebben een hele organisatie rondom veiligheid met allerlei systemen en audits en procedures. Zodat je streeft altijd naar het veiligste niveau natuurlijk. En dat is gelukt. Ja, gefeliciteerd. Wat is nu de volgende stap eigenlijk wat betreft het veiligheid? Veiligheid is eigenlijk nooit af. Je wil altijd groeien, je wil altijd nog veiliger worden. Als er dingetjes gebeuren, dan wil je daar weer van leren. Dus dat bedoelde ik ook met de cultuur. Hè. Je moet het veiligheidsdenken, dat begint bij de mensen zelf. Dus je moet altijd om je heen kijken, zie je iets wat onveilig is? Kan het nog beter? Kan het nog veiliger? En daar groeien wij in. Dat heeft de inspectie ook tegen ons gezegd. Ze hebben sinds de vorige keer echt een groei gezien van de organisatie, van het denken over veiligheid. En daar willen we eigenlijk mee doorgaan. En ik denk dat de next step is dat we dat niet alleen binnen BIA doen, maar ook met onze partners steeds meer en meer gaan doen. Oké. Ja, deze certificaat, het is internationaal? Het wordt uitgegeven door de Nederlandse inspectie, maar het geldt internationaal. Ja, dus met dit certificaat kunnen we ook internationaal aantonen dat we aan alle normen en veiligheidseisen voldoen. Dat zijn ook vaak de internationale eisen waar Nederland dan ook weer naar kijkt van klopt het allemaal op Flamingo Airport? Nou, het antwoord is ja, dus we zijn veilig. Ja. Elke hoeveel jaren doen ze deze procedure? Ja, dit certificaat geldt nu weer voor 3 jaar. Eigenlijk wordt dat certificaat elke 3 jaar opnieuw uitgegeven. En tussendoor hebben we ook allerlei eigen audits. En soms komt de inspectie ook nog langs tussentijds om het ondertussen, lopende die 3 jaar nog verder te checken. En ja, na 3 jaar wordt er weer helemaal vanaf nul gekeken of we weer voldoen aan al die eisen. Hoe belangrijk is die veiligheid, maar ook voor de medewerkers die hier op het BIA Flamingo International Airport werkt? Ja, we doen het, ik zei net al, we doen het allemaal voor de passagier, maar we doen het eigenlijk ook voor onze medewerkers. Want je wil allemaal in een veilige omgeving werken. Dus dat heeft ook gewoon met de arbeidsomstandigheden te maken. Hebben we een veilige plek om te werken. Maar we doen het ook voor de passagier. Het vliegveiligheid staat ook echt voorop.